Kijk, hier in Brabant, maar verder in heel Nederland, leven met 17 miljoen mensen op een heel klein stukje van de aarde. We hebben heel veel snelwegen, heel veel spoorwegen. We hebben een enorme versnippering van die natuur. En eigenlijk is die versnipperde natuur ten dode opgeschreven. Tenzij je die natuurgebieden toch weet te verbinden. En we hebben nu eenmaal auto's en fietsen en treinen. Die willen we laten rijden. En dat betekent dat we dus met dit soort voorzieningen die natuur aan elkaar moeten schakelen. Het gaat hier om verschillende diersoorten die in het provinciale beleid ook erg belangrijk zijn. Zoals een boomkikker, zoals een edelhert, zoals een das, zoals een kampsalamander. Die gaan allemaal links en rechts over deze brug dadelijk. Deze natuurbrug heeft eigenlijk twee belangen voor ons als ProRail. De eerste is natuurlijk dat we met meer dan 7000 kilometer spoor ook flink wat natuurgebieden doorsnijden. En ProRail wil ook verduurzamen en dieren verbinden, dus dat is het eerste belang. Het tweede belang is natuurlijk dat het ook niet handig is op het moment dat er dieren worden aangereden op het spoor. Niet handig voor de dieren, maar ook niet voor het spoorverkeer. Op deze spoorweg gaan er per dag meer dan 500 treinen heen en weer. U kunt zich voorstellen, op het moment dat één zo'n trein een dier raakt, het treinverkeer wordt platgelegd en dat voor ongelooflijk veel reizigers en goederentreinen gevolgen heeft.